Hallo allemaal, ik ben Paloma, ik ben nieuw en ik ben werkzaam op het startpunt. Ik ga jullie helpen om dagelijks lekkere smoothies te maken. En vandaag gaan we beginnen met een simpele smoothie, namelijk met een banaan. En daarvoor heb je nog meer nodig. Melk, een mesje om je banaan te snijden en natuurlijk een blender om je smoothie te maken. Ik ga jullie laten zien hoe we dit gaan doen. En elke keer zal ik jullie een ander filmpje laten zien met diverse fruitsoorten, dat je thuis lekker zelf een gezonde smoothie kan maken. We beginnen daarom ook met het openen van de banaan. En je moet zorgen dat je wel een banaan hebt die rijp is, want anders is je smoothie niet zo lekker. Na het openen van een banaan snij je hem in stukjes. Maakt op zich niet zo veel uit hoe groot of hoe klein deze stukjes zijn. Als ze maar in de beker van je blender passen. Daar doen we de banaan in. En dan voegen we de melk bij toe. De melk is de hoeveelheid wat jullie zelf willen. De ene kan wat minder melk willen en de andere wat meer. Ik doe ongeveer 500 milliliter. Dan is die nog net wat dun. En ook goed op smaak. Dan draai je hem dicht. Je zet hem op je blender. En mix hem aan. Nou, wanneer je klaar bent met mixen, kan je hem in een leuk glas doen. En zoals je ziet heb je een hele mooie zachte smoothie. Die ook nog eens gezond is. Eventueel kan je er ook nog wat honing of kaneel bij doen. Dat is net als je van de smaak houdt. En dan heb je een heerlijke lekkere smoothie. Ik zou zeggen proost. Geniet ervan. Thank you.